Troch de hele Albert Heijn in Dokkum staan werknemers die het druk waren binnen mij het vullen van de vakken en het schiermeisje van de winkel. Want waar zit de moon mat alles bij kleer wezen. In 2 weken tijd is de hele winkel renoveren en dat is best een put. Er komt heel volle bij Sjön. Er is gewoon, zij zou heel volle voorbereiding. We zijn er al 2 heel hier mee bezig om te zien van hoe willen we dat de winkel eruit komt te zien. Wat vinden wij mooie dingen. We hebben heel volle orenwinkels bij in Nederland. En dan is het op een gegeven moment Safir. Ja, en dan met je mijn man en macht. En dan doen we dan maar het hele team. Gewoon die winkel leegroemen, alles oproemen wat we erna houden willen. En vanaf sneu ben wij weer aan het film gaan. En zo ben wij nou maar de puntjes op de ei bezig, zeg ik. En naar meerdere bezitters om orenwinkels binnen daar een tal verroringsuitkwam. We hebben ook bijvoorbeeld instellen, dat is een naaie entreehal, zodat er een extra door in zit, zodat we wat minder tocht in de winkel hebben. Ja, en ik wil gewoon de mooiste verzameling van deze regio. En ik denk dat dat ook wel slag is. En we hebben de winkel uitbreiden kennen, met 150 vierkante meter. En daardoor kunnen we 15 tot 20% meer assortiment voeren dan dat we al dienen. En ja, daar ben ik gewoon heel blij mee. Ik wil heel graag een vernijde winkel, maar ook een herkenbare winkel. En, want klanten, dat is een van de ja, hoe neemt dat, opmerkingen van klanten die in een winkel komen. Is dat ze vaak alles op naar ziekje maken en alles. Ik zeg niet dat er helemaal niks zacht worden, maar ik denk wel dat mensen een herkenbare winkel zeggen. En dat weer dus wel een wichtig punt, ja.